Goeiedag iedereen op deze nieuwe vlucht hier te Hulst, 18 oktober 2025. Even nog een update over de mobiliteit, dus over die hubs. Heel belangrijk, momenteel hier in zicht op de Havenfortparking. Parking voor de campers en dus ook aan de linkerkant hier de fietsen van Donkey Republiek. Maar dus hier aan het winkelcentrum staat er nu ook een hub. Heel belangrijk, dus de mogelijkheid vanaf 3 november met de Flex taxi hier te kunnen stoppen. Dat is een geweldige vooruitgang. Want dus hier had men feitelijk geen busverbinding. En moest je van Hulst busstation vaak 20 tot 25 minuten te voet naar deze locatie. Dus momenteel wat die vrachtwagen nu langs rijdt, dus hier net heb je dus die hub. Ik heb ook gelezen op de site vanaf 30 minuten mogelijke reservatie. Ja, vaak is dat in de praktijk wel nog beter een uur vooraf. Dus hier is er een hub, meer bepaald aan halte Stationsplein. Maar die halte werd enkel bediend door een buurbus die feitelijk de zones van dorpen, voor de zones van dorpen geen bediening voorziet. Enkel voor Klingen en Ossenisse, dus daar heb je dus deze hub. Kijk hier in het midden van het scherm, de hub aanwezig. Dus interessant, vanaf 3 november ook is die dienst via telefoon te bereiken. Hè. Natuurlijk met de applicatie is het soms wel nog eenvoudiger, kan je ook zien, is er vervoer beschikbaar op het uur eventueel dat je hier zou willen zijn, of vertrekken. Bon, dan nog even een beeld, ochtendbeeld, want het is nog even vroeg, van de supermarkten hier. Ja, na enkele uur staat het hier terug vol. Het is ook wel interessant natuurlijk. Hè. Het is vlakbij de Belgische grens op 5 kilometer. In deze zone hier en dan natuurlijk ook wel de aansluitende winkels verderop. De Action bijvoorbeeld, ja, de andere supermarkten en dan ook interessant de binnenstad natuurlijk. Ja, die hubs worden natuurlijk nog geplaatst momenteel. Er staan er al heel wat. Heb ik ook een afzonderlijke video van gemaakt van mijn fietstocht in de ochtend even voorbij dergelijke hubs. Hè. Hier ook nog een mooi in beeld even de binnenstad op de ochtend. En terug hier de locatie van de Havenfort. Je ziet ook wel de bouw van nieuwe appartementsblokken. Dat is ook wel duidelijk te zien op mijn street views. Hè. Ja, en dan opnieuw die fietsen van Donkey Republiek bieden natuurlijk ook de mogelijkheid van en naar België te gaan, naar de grens. Ook naar Sint-Niklaas. Je kan zelf tot Antwerpen fietsen of komen van Antwerpen tot hier. Je fiets hier achterlaten. Dus er is toch wel een duidelijke vooruitgang. Het heeft lang geduurd allemaal, maar bon. De verandering komt er uiteindelijk toch. Dat is van belang. Hè? Vooral voor de doelgroep die afhangt van openbaar vervoer. Het was altijd moeilijk vroeger om zich te verplaatsen. Nu zal het totaal wat anders worden, hè, met de mogelijkheden van die flextaxis. Actief op heel wat plaatsen. De deelfietsen van Donkey Republiek. Dus interessant. Momenteel nog even rustig. Ja, de winkels zijn open vanaf 8 uur. Maar dan kom je rond 1 uur of 10. Dan zie je al serieus de parking die begint vol te lopen. Hè. Dus de vooruitgang op gebied van mobiliteit zal ook komen op mijn website ehulst.nl.
Dus en van deze locatie heb je nog feitelijk 4 kilometer via de N290 en de Gentse Vaart naar de Belgische grens. Hè. Zo nog even langs de hub. Ja, ze zijn duidelijk zichtbaar, die hubs. Hè. Ook een goede hoogte. Past ook perfect in het straatbeeld. Hè. Het is geen iets dat je zou kunnen zeggen van het stoort of zo. Het is echt bijzonder goed. Zo, beste mensen, de hub. Zo, hier nog even in beeld. En terug winkelcentrum Stationsplein. Even stijgen hier. We moeten natuurlijk wel rekening houden. Hier heb je ook wel even verder bomen van een toch wel een redelijke hoogte. En voor de liefhebbers van deelfietsen, de mobiliteit, natuurlijk nog even de Donkey Republiek. Ja, nog even, dat was even de locatie daar van het nieuwe appartementsblok die gebouwd wordt. Hè. Even interessant. Wonen vlakbij de Belgische grens is toch wel speciaal. Dus die fietsen zijn ook via de applicatie, via de applicatie moet je ze gebruiken. Kan je dus zien hoeveel kilometer dat er nog beschikbaar is. En betaal je dus ook digitaal. Hè. Je bent direct vertrokken. Echt praktisch. Zo, beste mensen, ik ga hier deze video eindigen. Tot de volgende keer, tot nieuwe updates over de mobiliteit, over de veranderingen in Hulst en ook wel een keer een boodschappenvlog. Tot later.